Nou, ladies, aan het werk. Sjallali, sjallala. Oh nee, dan heb ik dat vestje weer in de holle. Jasses. Sjallali, sjallala. Nee, oh, kut. Nee, ja. Kom op nou, man. Wat Joort al je reden had, dat moeten we skeren voor morgen. Er zijn bussen bij die gaan morgen naar het buitenland. Er zijn bussen bij die gaan tour morgen. En dat moet al je weer net skeren wezen. Slaagt dat wat? Maar die draaien erachterin? Ja, we hebben een leuke groep. En als je het net met z'n allen doet, dan werkt het net. Het moet wel als team, mag het wel samen doen. Ja. We gaan praten wel altijd. En wat hebben we dan? We hebben het door haar. Nou, wij hebben het net door, dames. We gaan door al hoor. Mannen! Ja, dat ik. Ja, overal hoor. De ene Janne is, hebben we oorpraten, de andere Janne. Tim krijgt hoe zijn eigen zin is. Ja, we kunnen wel hele serieuze gesprekken hebben. Maar meestal gaat het hier normaal, heb ik het idee. Nee, net altijd. Net altijd. Alleen nog de kerst bij de jonge vrouw die wil vernemen dat week heen wordt. Ja. Ja, dan beginnen de hormonen te komen. Nou ja, dan gaan ze op stap, hè? Dames en heren, wij zijn natuurlijk
heel blij dat we op zo'n geweldige baan met deze accommodatie in dit schitterend weer hier ons Nederlands kampioenschap op natuurreis kunnen verrijden.